is in elk geval één blied mooi, of net? Nou, dat is zeker niet in Berlijn en dat is de hoon. Hoop dat het er net niet keert. Wat moet er gebeuren dan? Nou ja, het is Drachten on the beach, dus... Ja, maar ik ga niet on the beach lezen. Oh ja, wij hebben nog net 4 voor. Als het heel mooi waar is, kun je hartstikke op kap rennen. Ja, eerlijk niet, is dat er ook. Ik vind het wel een beetje jammer, hè, want er loopt nog geen in op het stroom. Zoen jou net even speciaal voor mij daar even op het stroom zit in de stoel. Ja. In de stoel. In welke? Roze? Nee, niet in de roze. Dan krijgen we praatjes van de familie. Je moet altijd even de opening vinden. En doordat je de oester op de barbecue gooit, gaat de sluitspier al wat los. Gaat hij wat makkelijker open. Kijk. Zie, daar was hij al. Zo. Kijk. Hoe smaakt het dan? Nou, dat weet ik ook net. Lekker. Ik ga het proberen. Ja, ik neem er nog één. Maar dat komt ook door mijn... Nou, Daar gaat hij dan. daar gaat hij dan. Ja. Lekker. Lekker muziekje erbij, wat wil je nog meer? Ja, ik wou nog wel even met je dansen hier. Maar dat doe je zeker niet.